Welcome. This is the energy vibration lesson for Tweeling. It is the week van juni 4 tot en met 10. Tweeling, je vrienden and some sort of a network that je was connected met komt tot een eind. Jullie krijgen een nieuw start, nieuwe positie, nieuw bedrijven, een nieuw start come up voor jullie. Okay? Some sort of a geheim contractual overeenkomst that was created door a weeskalman and a stenbokman. Mensen recognize that the data and the informatie was voor een ander stenbok. Okay? Mensen nou komen achter. Conflicts is now over. Mensen recognize hoeveel geld stier en tweeling afkrijgen. Mensen recognize dat een stier en een tweeling hebben heel veel geld van some sort of a geheim contractual overeenkomst gecreëerd en hebben gekregen. Mensen komen nou achter wat een netwerk, een groep van mensen heeft gedaan. En mensen recognize dat sommige van jullie komen achter wat je vrienden hebben gedaan in het verleden. De waarheid is nou boven water gekomen. En heel veel van jullie zitten te vragen en te bekijken en recognize wat mensen hebben samengewerkt en gedaan. En je wordt succesvol. Oké. Mensen komen achter wat de weeskal en een steenbokman heeft gedaan. Nou, tweeling, als je vader is een steenbok zakenman, deze man samen met zijn advocaat en zijn zakelijke partners zijn in problemen. Mensen recognize hoezeer deceptief een weeskalman is en was. En een weeskalman had heel veel documentatie en communicatie dingen aan een steenbokman gegeven. Mensen nou krijgen inzicht en recognize dat heel veel data en informatie dat een steenbok stuurt over zaken naar een overheid, institution, een weeskalman heeft het opgepakt en heeft het doorgegeven aan een steenbok zakenman. En nou alles komt boven water. Mensen zijn nou verrast om te weten hoeveel corruptie zat in een corporation. En mensen beginnen te bekijken om data en informatie en gaat echt ver achter en recognize dat deze weeskalman zat whiteboard criminal te helpen. En mensen recognize hoe een tweeling is eigenlijk een nieuwe start uit krijgen. Mensen recognize dat there was door communicatie, heel veel fraud communicatie, heel veel opvragen mensen van documentatie en informatie. En dit was gewoon doorgegeven aan andere mensen. En een groot international corporation is nou boos. En het touwmoment is hier voor een weeskal en een waterman. Omdat ze gaat nou achterkomen dat de weeskal en de waterman voor jaren zit heel veel mensen op te lichten. En de verkeerde mensen, verkeerde data en informatie te geven aan mensen. Verkeerde onheerlijk spelletje te doen bij mensen. Dus good news komt. En dus good news is dat heel veel van jullie gaat dus netwerken diffuse. Oké, jullie tweeling gaat nou recognizen en gaat heel ver achter kijken en recognize, wow, deze waterman en deze weeskal zitten heel lang mensen illusie te creëren voor mensen, zodra mensen wil gewoon stoppen met ze ondernemen, omdat ze het iemand anders dat ze wil de ondernemerschap even gaan aangeven en werk jullie kleine ZZP'er echt weg
zodra jullie willen opgeven aan je zaken en dan hun kan het oppakken. Dus je ziet, is een manipuleer van de maatschappij waar mensen is in een positie van bedrijven, bedrijf, belasting en dat soort dingen. Die recognizen, kleine ZZP'er hebben een goed idee en wat ze doet is ze zakenpartners wat ze heeft, ze helpen ze om deze ZZP'er even te moeilijk te doen bij het ZZP'er, zodra ZZP'er kan ze zaak opgeven en dan kan ze het aan zijn grote witboard criminal even geven. En dit is een situatie waar mensen gaan nou recognize wat een weeskalman en een waterman zit te doen voor jaren. En hoe ze tegenwerken, kleine ondernemers, zodra ze kunnen de ondernemer dik gaan en dan zijn vrienden en kennis kunnen het oppakken. En het is een situatie waar jullie tweeling is hier betrokken, omdat je vader, dat is een oude Stenbockman, en zijn corrupt advocaat heb je documentatie en detail van iemand onder zijn bedrijf gegeven en jullie hebben veel geld daarvoor verdiend en nou mensen recognize, het is niet jouw bedrijf, je vader heeft de data en informatie aan jou gegeven, maar deze data en informatie was gestolen. Dus mensen gaan nou recognize hoe oneerlijk, er was heel veel oneerlijk spelletje waar kleine ZZP'er was tegengewerkt en de grote man, dus die belastingtechnieken mensen creëren chaos voor ZZP'ers. En nou is zoiets als de Belastingdienst gaat nou achterkomen waarom zo met ZZP'ers is gewoon verwijderen of mensen creëren chaos voor deze mensen omdat de belastingspecialist, niet de Belastingdienst, de belastingspecialist mensen, accountant en zo, wil dat grote bedrijf overnemen kleine ZZP'ers zaken en creëert chaos voor kleine ZZP'ers. En nou de Belastingdienst gaat nou recognize how ZZP'ers is in problemen gekomen, is dat die maken het moeilijk en moeilijk voor ZZP'er, maar makkelijk voor grote bedrijven. En die kan even zien dat er is een imbalance van de schalen in ondernemerschap en bedrijfsleven. Dus dit is een serious situatie. En sommige van jullie verwachten in deze week dat je kleine kind wordt geboren of je krijgt om te weten dat je hebt iemand zwanger geraakt. Je krijgt om te weten dat een nieuw kind is op de weg. En er is zoveel nieuwe dingen dat komt uit, dat heel veel van jullie tweeling was niet van op de hoogte. De tweeling dat moet best wel uitkijken is tweeling dat je vader of je man is een steenbok. Omdat je man is in een heleboel legalities vanwege door mensen recognize dat je man een corrupt person creëert, some sort of een illusie, krijg je hier binnen en mensen gaan nou recognize, wow, nou, het is niet goed. Heel veel van jullie gaan weglopen van een ram, een beoordeling komt op voor een stierzakenman. Een stierzakenman hebben jullie opgelicht heel veel geld. Problemen, obstakels voor jullie tweeling alleen. Tweeling dat hebben een ondernemerschap. Tweeling dat hebben een stembok vader. Tweeling dat nou recognize some sort of oneerlijke situatie waar een stembok man and some sort of a corrupt person create some sort of an illusion om jong ondernemers, klein ondernemers, zaken op te geven, zodra
oude mensen kunnen ze zaak krijgen. Dus mensen gaan zien de imbalance in de maatschappij. Het moment, omdat het zoals is de Belastingdienst komt achter dat er was heel veel corruptie. En de Belastingdienst nou recognize dat er was zoveel corruptie. En dus gewoon iets dat komt uit dat je mensen gaat recognize, nee, dit moet tot een eind komen. Namaste, tot de volgende keer.